ik ben Joram Schmurwitz en ik organiseer samen met een heleboel andere mensen een fantastisch festival, namelijk Oranjewoud Festival. En al het goede komt ten eind, al mijn doelen zijn bereikt. Ik heb mijn moeder aan de lijn, ik heb dingen op mijn chest. Ik heb mijn toekomst op mijn mind. Man, hoe moeilijk kan het zijn? Je zegt familie of de business, fuck ik doe het allebei. Oranjewoud Festival heeft één kenmerk en dat het nooit precies hetzelfde is als het jaar daarvoor. Want dat vind ik saai en dan word ik niet gelukkig. Dus dit jaar is het nog breder, nog spannender. Maar wat wel blijft is kwaliteit, variatie, dat het leuk is voor kinderen, families met kinderen, mensen die echt heel erg kenners zijn van klassiek, avonturiers, mensen die nooit naar klassiek gaan. Voor iedereen die vindt wel iets. Dus dat is gebleven. Maar dit jaar hebben we wel een heleboel speciale dingen. Velen willen roem, velen willen faam. Wilde profvoetballer worden, maar ik had een plan. Ik heb hiervoor gebeden, ik heb hierin geloofd. Ik heb dit verdiend, zo jaren in het rood. Dus wie de fuck praat hier nog over levels? Meeste demons al getackeld, ik zag God, ik zag de greppel. Zag Pico van de berg, zag vonken van de fakkel. Ik kon staan voor volle zalen. Redeneer en programmeer je vanuit de locaties? Of redeneer jij vanuit de muziek? Hele goede vraag. Nou, een van de speerpunten die we hebben, de laatste, eigenlijk al sinds 2014 doen we dat, maar sinds dit jaar gaan we daar extra op focussen, dat is locatiemuziek. En locatiemuziek wil zeggen dat het niet muziek is op een mooie locatie, dat doen we sowieso, maar een muziek waarin de locatie meedoet, deel is van het stuk. En een heel mooi voorbeeld is Your Acoustic Horizon van Strijpels over Rijswijk op het dak van het museum, hier achter mij. Oranjewoud, het parklandschap is ongelooflijk mooi, rijk, heel gevarieerd. Je hebt de tuinen, je hebt bossen, van alles. En dat inspireert mij als een soort canvas waarvan alles kan. Maar ik probeer altijd wel een hele inhoudelijke, logische verbinding te zoeken tussen wat er gebeurt en en de plek. Dus dat gaat heel organisch. Wat waren de uitdagingen voor dit jaar? Ik hoorde iets over een bouwvergunning. Ja, voor dat project wat hier op het dak van het museum plaatsvindt, hadden we een bouwvergunning nodig. Want ja, we zijn iets aan het bouwen. Dat is wel ongelooflijk top. En dat wat mag van het museum. Ik denk dat dat echt genoemd mag worden. Maar er gelden natuurlijk allerlei regels voor de veiligheid. Terecht. Dus daar komt de bouwvergunning bij kijken. Ik denk eigenlijk dat wij het eerste klassieke muziekfestival zijn die een bouwvergunning nodig heeft voor een van zijn projecten. Straks hebben we het over de popmuziek en wat bredere aanpak. Dat doe je ook al een paar jaar, maar dit jaar wil je daar weer stappen zetten. Ja. Eerst even noem even een paar bijzondere momenten op het dak dus, bijvoorbeeld. Ja. Nou, een andere wat springt eruit dit jaar? Ja, wat springt er niet uit? Het zijn ongelooflijk veel mooie dingen. Een ander project is, dat is een Frans gezelschap die met waanzinnige grote toeters en installaties komt, waarin je kunt luisteren naar de omgeving. Ze zien er niet alleen heel erg mooi uit, maar je krijgt een soort stethoscoop in je oren, waarin je de omgeving, de natuur hoort op een manier die je nog nooit eerder hebt gehoord. We hebben natuurlijk fantastische muzici, muzikanten, artiesten, Wibi Soyadi, Typhoon, daar gaan we het straks denk ik over hebben, Jungle by Night, maar ook het Nederlands Kamerkoor, die komt spelen. Wie zou ik nog meer noemen? Johannes Moser, een hele goede cellist. Lucie Hors, blokfluitist. Ik kan ze allemaal noemen, maar het is eigenlijk te veel op. Even out of the box, want Oranjewoud, niet helemaal onlogisch associëren we met klassieke muziek. Ja. Maar jullie gaan echt veel breder dit jaar, hè?
Nou, we zijn eigenlijk al jaren bezig te verbreden. Ik heb één motto, dat is namelijk klassieke muziek is het meest vernieuwende genre wat er is. En dat klinkt een beetje gek als je bedenkt dat veel mensen dan denken bij klassiek aan 19e eeuw en daarvoor. Dat is natuurlijk ook klassiek. Maar als je kijkt door de eeuwen heen zijn het altijd hele erg vernieuwers geweest die muziek maakten. En ik denk, ja, wat is er anders nu? Dus eigenlijk is het een heel vernieuwend genre. Met een enorme geschiedenis. Nou, wat we dan in de breedte doen is hip-hop, Typhoon. Hip-hop is natuurlijk een ongelooflijk belangrijk, groot genre wat over de hele wereld bestaat. En anders dan wat veel mensen vragen van, ja, wat heeft het te maken met klassiek? Nou, ik zou zeggen, helemaal niks. Hip-hop is hip-hop. Maar ik denk wel dat wij als klassieke populisten, makers, daar heel veel van kunnen leren. Dus het staat er ter inspiratie van hip-hop is belangrijk en hip-hop is ook tof. Ik ben heel benieuwd. Dus ik zoek ook altijd een beetje de grenzen op van wat er kan. En dit is er weer één. Dus ik vind het zelf ook wel spannend. Maar we gaan het zien. Waar, wanneer, hoe laat? Even in grote lijnen. Pinksteren, 22 mei tot en met 25 mei. Dus vrijdag tot en met maandag. In Oranjewoud, op het hele parklandschap, de overtuiging van de eerste. Je kunt kaarten via de website kopen, oranjewoudfestival.nl. Het begint al met gratis voor kinderen, €5 voor volwassenen in de overtuin. En zo loopt dat op, losse kaarten, paspartouts. Je kunt eigenlijk je eigen weg erin vinden. Het is voor alle beurzen, alle smaken is het toegankelijk.